Ja, daar zijn we weer met een nieuw filmpje van een nieuw album. Het leek me heel erg leuk om zelf eens een keer foto's af te laten drukken en die dan in een album te maken wat ik zelf zou maken. Dat is natuurlijk best lastig, want je bestelt dan, ik had over de 100 foto's en je wil ze wel allemaal in het album kwijt kunnen. En aangezien ik dit zelf nog nooit gedaan had, heb ik zelf alles een beetje uitgevogeld. Dit album is dus ook 19 bij 19 centimeter. En de rug is 9,5 centimeter. En het is gelukt. Alle foto's pasten erin. Voor heb ik een shaker gemaakt. En deze foto's waren van de kersttijd, dus ik heb er een kerstalbum van gemaakt. Ik heb ervoor gekozen om rustig papier te gebruiken, omdat ik eigenlijk wil dat de foto's het verhaal vertellen. Als ik heel druk papier heb, hele mooie papierlijnen, als ik dat ga gebruiken, dan vallen de foto's in het niet. En ik wilde bij dit album echt dat de foto's de blikvanger zouden zijn. Nou, dat is denk ik wel gelukt. Nou, ik heb een lintsluiting gemaakt, zoals jullie gezien hebben. Die heb ik al opengemaakt. Dat kan ook, is heel simpel. Ik heb gouden hoekjes erop gedaan. En hier zien we de kerstman. Xmas. En holiday memories. Nou, de herinneringen van de kerstvakantie. Dan gaan we hem openmaken. Dit weekendje weg hadden wij gewonnen, dus we waren echte geluksvogels. En hierin zit de mail waarin staat dat ik gewonnen had. Vond ik wel leuk om erbij te bewaren. Dit sluit met een magneetje. Nou, dan gaan we beginnen. Het is geen standaard fotoboek. Dus niet allemaal foto's op een rij geplakt. Maar ja, er is van alles te ontdekken. Dus we gaan beginnen. Als eerste ben ik hiermee begonnen. En dit kan je dus helemaal uitklappen. En dan kan je de foto's zien. En dit is dus het begin. Toen we aankwamen. En dat zit dus gelijk hier in het begin. Nou, dan gaan we hier naartoe. Omdat het niet altijd leuk is om bijvoorbeeld dan alleen maar foto's in de lengte te doen of je boek te moeten draaien, heb ik ervoor gekozen dat je dit kan draaien. Dus dan ben je niet vast aan alleen maar lengte of breedte foto's. Maar kan je dus kiezen wat je wil. Ik kies hier een breedte foto, maar deze kerstboom is dan weer in de lengte. En zo kan je het draaien. En dan kan je toch alle foto's bekijken. Ik heb ervoor gekozen om de zijkanten open te laten. Zodat daar ook nog fotomat, zo noemen ze dat. Waar je foto's op kan doen, in kan doen. Want ik had natuurlijk wel mijn plek nodig om mijn foto's kwijt te kunnen. Zoals ik al zei, het waren er meer dan 100. Nou, jullie zien het is rustig papier. Dus de foto's komen mooi uit. Ik heb nog wel wat dingetjes op het eind erbij geplakt. Hier dus ook weer. Zo'n fotomat. Is erg leuk om te bekijken op die manier. En zoals ik al eerder zei, extra plek. Nou, dit heb ik eraan gemaakt zodat je het makkelijker kan pakken. En dan gaan we hierheen. Deze kan eruit. Voorkant, achterkant. Dan kunnen we dit openklappen. Nou, je ziet het, alles is op volgorde. Dit was dus allemaal van dezelfde avond. Dus je plakt het niet allemaal zoals in een normaal fotoboek. Het is allemaal ietsje anders, maar het zit wel gewoon op volgorde. Nou, en dit sluit dus weer, zodat die niet zomaar open kan. Dus dat is wel heel handig. Even zo. Ja. Hier heb ik de strik losgeknipt uit het papier. De strik zat op het papier. Zo kan je ook op een leuke manier dingen verwerken, gewoon in je album. Nou, dan komen we hier. Twee fotootjes. En dan heb ik gewoon een soort opening gemaakt waar ik de losse foto's ook nog in kan doen.
En die zitten hier keurig mooi in. Nou, dan gaan we hier naartoe. Dit noem je een waterval. En ik had dit al eerder gezien bij iemand anders, want dit zijn natuurlijk niet allemaal mijn ideeën. Ik heb van alles een beetje gemixt en gematcht. En deze foto heb ik dus helemaal in stroken gesneden en hier op de uiteindes gedaan. En dan vormt het toch één foto. Nou, en dan kan je hem zo doen. En dan zitten er binnenin ook nog foto's. Dus zoals je ziet heb je toch nog wel genoeg plek voor al je foto's. Nou, en dan strik je het weer dicht. En dan kan het voor de rest geen kant op. En het ziet er gewoon heel erg leuk uit. Het is apart. Ja, en dan hebben we deze weer. Nou, ook weer dubbel. Ik heb dit keer dus alles zelf uit moeten meten. Omdat ik dit eigenlijk gewoon helemaal zelf bedacht heb. Dit formaatalbum en alle andere dingen. Zoals ik al zei, niet helemaal zelf bedacht, want ik heb van iedereen wat een beetje gepikt. Maar goed, dat doet iedereen in de wereld van het albums maken. Ideeën bij elkaar op doen. En dan hier weer. Nou, zoals jullie zien spreken de foto's voor zich. Dus hoefde het papier ook niet, zeg maar, één hele lijn te zijn. Ik kon gewoon kiezen wat ik wilde. Hier weer hetzelfde. Ik ben hier eigenlijk meteen na de kerst mee begonnen, de foto's besteld. En die waren eigenlijk al snel binnen, gewoon online besteld. Alleen tussendoor ben ik nog een beetje niet lekker geworden. Dus heeft het weer een tijdje stilgelegen. Maar goed, hij is af. Nou, hier achterin zitten nog ja, wat we allemaal kregen en wat er allemaal te doen was. En dan heb ik hier als laatste een albumpje zelf gemaakt, om de laatste foto's ook nog in kwijt te kunnen. En dan kan ik hier achterin nog iets opschrijven. En dan was dit het album. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Ik vond het weer erg leuk om te maken. En ik hoop dat ik je misschien geïnspireerd heb om zelf eens wat te gaan proberen. Het is erg leuk om te doen. En je ziet het, je hebt een fotoalbum zoals geen ander. Want deze kan je natuurlijk niet zomaar in de winkel kopen. Dus ik zou zeggen, probeer het eens. Het is erg leuk om te doen. Dank jullie wel voor het kijken en tot de volgende keer. Doei doei!